Oh, hij is op, ja. Ja. Get hom. natuurlijk. Yes! Correct mij alsjeblieft. Dankie voor jouw contribution. Nou, jy het hom actually gedistract. Ja, passief. Ja, dat is die mensen noemen DNA. O. Dat is eigenlijk een krasse special. Ja. Chris, is jy monarch? Ek het en ek wou doen. Yes. Iemand het vir Jerome binne sy nek geskiet. Broer. Zo. Voorbij. Wat erbij? Jy het dag bly. Ik kan niet zien. Ek wil sien. Get hom. Yes. Ek laat nie op span mode nie. Hoekom? Hy het my flippin goue wat daai vinnige slotdraad gevat. Nou. Tactical. Kan hier jou opvou? Jen, ek wil sien waar ek loop. Ek wag dit uittrek nie. Ah, jy. Tja. Dead. Oh, hier het jy nou in die pot gekry. Krak. Krak op my. Ai, Janne, hoe kan 'n mens so erg hardloop uit? $37 white. Dead. Nice. Jo, is 'n ou op die boom. Daar heel bo. Ek Waar kan nie by nou my? nie ander. Pas op. Waar laat. Daar. Waar? Dead. Zo. Dankie. Iemand op pad. Kyk het iemand op pad. Kyk het hardloop. Hy is laag. Cracked. Knock. Nice. Ons is 'n baie goeie span, ja. Hierso is 'n bietjie 'n fight. En hierso. Ek gaan eens wag vir julle. Okay. Daar's die kinders. Was hy? Nou boos gekry. Jo, ek's laag asseblief. Hey, hierdie ons skiet vir 86 white. How many was hierdie ou nie? Waar is hy? What? Who are you? Kyk dua. Ja, by my. Doe ja? Jy het nog wat? $55 crack. Nice. Ook. Nice. Ek gaan vir jou gaan met die boos, maar ek moet dit verwaag en How many was there, man?
Dead. 86 white, 86 white. Krijg je zo, krijg je gun. Met je? 52 crack. Hij is gedropt. 200. Nice. Yo. Iemand sniper hem, hè? Hierzo? Hierzo heb ik 24. Ja, nou, stack die voor mij alsjeblieft. Stack die in hier alsjeblieft. Oké. Oké. Uit via. Oké, plezier. Ik heb geen movement nu. Ik moet eindelijk kijken voor dit. Ach, 22 wat? Hij gaat veel push. Kijk eens aan, kijk eens aan. Oh. Nou. Oh, bal laag, pakje. Langzaam, langzaam. Enemy bij mij? Is hij bij je? Ja, het is fresh bolt dus wel. Hij is er nou bij. Hoezo zijn? Deel op mij. Wat is je? Ga op mijn loot komen dan. Go voor het. Ik hoop het van de 32, white 32. Exotic, ik denk. Wacht, Hij gaat voor een push. Hij gaat voor een push. Kijk, wat is ergens met je? Ik zou zitten, nog. 45. Doe bij mij. Doe het. Ik ben mijn loot training. Oh, ik ben zelf lachen over de poppet van binnen. Fresh accu met een glide. Yo! Nice. Er is daar iemand bij je? Ja. Help mij! Accord movement. Ik switch. Ik vat hier die hyperburst. Als ik move, anders is het dead. Ik ga alles overbreken voor jullie. Of is dat oh nee, dat is... Ben je nog wit? Ben je nog wit? Ja. Oh! Is er net hiervoor. Dead. Iemand net hier op je berg. In de lucht? Ja. Ik doe het. Help me jullie alsjeblieft jullie. Dead. Pak. Ja, ja, Of dat kom, ze kom. pikt aan het toe. Kijk zijn pad. Distract de fiets. Ik draai. Jammer. Hoe react is gesproef. Ja, lig simpel je het dus. Ik heb gedraaid, dan draai ik eruit. Ja, is fijn. Ik doe nog maar dat met hand zo. Als je dan doet pakken met jullie iemand, dan krijg je simpel.
Hij edit met zijn gun. Hoor je, ek is klapart geskoot, er is dus 2 mense op my. Ja, waar je dat? Oei, en hem. Is ook even man. Hou op nee, net. Wat jullie ook komen, Arke waar vandaag? Pas zo! Hoeveel kills het ik? Ik heb 6. Joh, ik heb die tweede meeste. Oké, hoe gaat het met je? 5. Hij is bal af. Dead. Nice. Kort jy, ek het die medkit, ek net limits vir jou. It's fine. Okay, as ek move. Ai, zo is 5 keer. Daar gaan ons 5e kom. Ja, Liefs. goed game. Allee, shit, maar ek het afgepop hierdie game. Kijk dan. Ja, Jen. Thanks for watching. See you next time.